Nee, wij hebben ooit zo'n wij oppassen bij mensen en hier een Ierse water... Nee, net een Ier. Een waterhond. Ja, en dan ga je ziekje op internet. En toen kwamen we de Friese wetterhond. Nou, ik zei, dan hoeven we net lang nooit te denken. Want als echt een Fries word je dan een Friese hè, natuurlijk. En toen hebben we ze ingeschreven bij de vereniging, Nederlandse Vereniging bij een wetterhond. Nou, ik denk dat ik 14 dagen inschreven weer. En toen waren we bellen van de Leuten Nest. En dat is ik al 14 dagen oud. En je wil je met een aanmerking komen. Want ja, je zit het wel voor de vakantie. Nou ja, prima. Maakt het dus net uit. Dan gaat ze met mij naar het scootje zien. Gaat ze met mij, dan maakt het niet uit. Dus toen hebben wij onze fan aangekregen. Wat spreek je hem zo aan in het ras dan? Het karakter. Dat een wetterhond ergens mee bezig is en keer erop was het worst. Maar we komen net. Maar ik hou die wel in de gaten. Er zit kap op. En dat past wel een beetje bij je in. Jawel. Jawel. Maar mij zit ik kap op, dus dat scheelt wel. Ja? Het is een zwaardenis. Het is maar een heel iets ras. Dus ja, dan word je toch wel dat er hondjes bij komen. Nee, en je hebben er 8, maar die is alle 8 voort? Nee, de bloot hierin. Oké. En waarom die? Nou, er waren 3 bruine en 2 bruine teefjes. We zeggen gelijk zijn de bloot een bruine teef. Oh ja? Ja. En dan is het ziekje vanaf welke bloot. Welke is er wat rustig, welke is er wat drokker. Wat past bij die oren 2? Nou ja, toen ben we bij haar uitgekomen. Is er de hele dag mee aangekomen. Ja. Ja, vooral toen ze nog heel iets wint, toen kreeg ik boven binnen hekken op een matras naast lijn. Nee. Ja, want als het mij maar op lezen gaat, ja, dan begint ze te piepen, ja, dan moet je even helpen. Ja, dat vind ik belangrijk. En ik dat ze een goed adres krijgen, dat is ook heel belangrijk. Ja. Wij brengen de stamboom brengen wij op een gegeven moment langs. Oké. Ik kies gelijk mij aan, maar wij gelijk zijn, hebben bedoren en ik niet, we brengen het langs. Want dan weten we waar de pup wennet. Ja joh. Oké. Dus ja, dan kruisen we nog een keer het hele land terug. Maar ja, dat doen we ook al voor de vereniging, dus... Oh ja. Want wij promoten het raas ik. En Limi is van de vereniging, zeg maar? Ja, dat is van de vak, van de vak van de wetterhond. En die komt hier wel regelmatig even zien. Nou, maar de pups nou wel. We hadden dus bij de Nederlandse Vereniging voor Stabij en Wetterhond. En daar ben ik al zo'n 30 jaar actief. De wetterhoen is net zo populair meer, hè? Nee, dat had eigenlijk nooit wist. Het is een ras, ja, binnen Friesland. Als mijn wetterhoen is, dan weten sommige mensen niet wat voor hoen het is. En dan zeggen ze, oh, wat is dit? Is het een labradoodle? Of, nou ja, dan gaan de heren al omhuis in vanzelf. Want een labradoodle is net hier een ras. Dus dat is ja, heel irritant. En dan lees je uit van, nou, dit is een wetterhond. Oh ja, nou vroeger in het dorp hier die een wetterhond en mijn paken en de bjorn. En zij rennen dan mij een labrador of mij een, weet ik veel wat voor hondje. En dat is heel irritant. Dus eigenlijk een oproep aan alle Friesen die dit programma zorgen. Kies toch voor de wetterhond. Want we willen net dat dit er als uitstaat.